Ja, goedemorgen allemaal. Zo fijn dat jullie hier zijn. En het zonnetje is er. Jullie weten het niet, maar het was hier vanochtend best wel koud. Dus we zijn heel blij dat de zon er is en dat jullie er zijn met zoveel. We gaan samen zingen over onze koning Jezus. En we gaan het lied zingen, Hoe groot zijt gij. Zullen we gaan staan in hoeverre dat mogelijk is en samen zingen? Christus komt met majesteit en luister. Als Christus komt met majesteit en luister, brengt Hij mij thuis. Hoe heerlijk zal dat zijn? Dan zal ik voor aanbidding voor Hem buigen en zingt mijn ziel. Oh, heel groot zijt Gij. Dan zingt mijn ziel tot U, Heer mijn God. Hoe groot zijt Gij? Hoe groot zijt Gij? Dan zingt mijn ziel tot U, Heer mijn God. Hoe groot zijt Gij? Hoe groot zijt U mag even gaan zitten. Nou, wat mooi om iedereen hier te zien. Goedemorgen iedereen. Ja, wat mooi om zo samen te komen. Zo alle kerken zo hier samen in Dokkum om de koning der koningen te aanbidden. Want hoe groot is Hij? Dat is zoals we net hebben gezongen. Dat is toch fantastisch? Dat we zo'n grote koning dienen. En het is mooi om zo met elkaar zo samen te komen. Dus misschien is het wel leuk om even om te draaien naar je buurman of je buurvrouw. En heet die persoon even welkom. Dus draai even om.
Mooi. Dan levert dat misschien contact op voor straks bij de koffieconcert nog even met elkaar verder door te praten. Maar laten we eerst met elkaar beginnen met gebed. Ja, we zullen ons richten in gebed tot de God van hemel en aarde. Hij die ons samenbrengt deze morgen. Mag ik voorgaan in dat gebed? Trouwe Vader in de hemel. Heere God, ook vanmorgen mogen wij vanuit ons geloof belijden dat onze hulp is in uw naam. U die ons samenbrengt vanuit alle hoeken van de stad, daaromheen, vanuit het land. Om hier u te loven en te aanbidden. En dan bidden we u, Heer, dat u ons harten wil raken deze morgen. Samen met de kijkers thuis, met ons verbonden. Dat die verbondenheid zo groot mag zijn en dat de geest over alle grenzen en alle talen mag gaan. Dat we zo geraakt mogen worden dat u, Koning Jezus, de King of Kings, mag gaan stralen zoals u nog nooit gestraald heeft in ons leven. Kom met uw Heilige Geest, Heer, en doorwaai alles. En laat deze dienst en laat dit moment zijn tot lof en eer van uw grote naam. Zo bidden we u in de wonderbaarlijke naam van onze Heer Jezus Christus alleen. Halleluja. Amen. Ja, we gaan weer verder met samen zingen. Heer, ik prijs uw grote naam. Hij die neerdaalde uit de hemel, klein werd voor ons, zijn kroon heeft afgelegd, maar voor eeuwig en altijd regeert, de koning van ons. En dat gaan we zingen. Jullie mogen gaan zitten. Het is een beetje de stoelendans zo, hè? Ik lees jullie voor uit Mattheüs 22, de versen 1 tot en met 14. Daarop vertelde Jezus hun opnieuw een gelijkenis. Het is met het koninkrijk van de hemel als met een koning die een bruiloftsfeest gaf voor zijn zoon. Hij stuurde zijn dienaren erop uit om de bruiloftsgasten uit te nodigen. Maar die wilden niet komen.
Daarna stuurde hij andere dienaren op pad met de opdracht: zeg tegen de genodigden: ik heb mijn feestmaal bereid, ik heb mijn stieren en het mestvee laten slachten. Alles staat klaar, kom dus naar de bruiloft. Maar ze negeerden hen en vertrokken. De een naar zijn akker, de ander naar zijn handel. De overigen namen zijn dienaren gevangen, mishandelden en doodden hen. De koning ontstak in woede en stuurde zijn troepen erop af. En hij liet de moordenaars ombrengen en hun stad in brand steken. Vervolgens zei hij tegen zijn dienaren: alles staat klaar voor het bruiloftsfeest, maar de gasten waren het niet waard genodigd te worden. Ga daarom naar de toegangswegen van de stad en nodig voor de bruiloft iedereen uit die je tegenkomt. De dienaren gingen de straat op en brachten zoveel mogelijk mensen samen, zowel goede als slechte. En de bruiloftszaal vulde zich met gasten voor de maaltijd. Toen de koning binnenkwam om te zien wie er allemaal aanlagen, zag hij iemand die zich niet in bruiloftskleren gestoken had. En hij vroeg hem: vriend, hoe ben je hier binnengekomen, terwijl je niet eens een bruiloftskleed aan hebt? De man wist niets te zeggen. Daarop zei de koning tegen zijn hofdienaars: bind zijn handen en voeten vast en gooi hem eruit, in de uiterste duisternis waar men jammert en knarsetandt. Velen zijn geroepen, maar slechts weinigen uitverkoren. Geprezen zij God. Geprezen zij God op zijn heilige troon, voor hetgeen hij ons gaf in zijn enige zoon. Die kwam als het godslam en droeg onze schuld, die de eis van Gods wet aan het kruis heeft vervuld. Prijs de Heer, prijs de Heer, alles zingt tot zijn eer. Stemmen klank, jubel uit onze dank. Door het bloed van het lam gaan wij vrij tot Gods troon. Breng daarom de glorie aan Vader en Zoon. O welke verlossing. O welke verlossing schonk God in het bloed. De enige losprijs die voor hem voldoet. Geen zondaar te zonde, geen zonde te groot. Het bloed van Gods Zoon, het van eeuwige loon. O zie het Godslam. O zie u het Godslam geslacht ook voor u. Het draagt al uw zonden, gelooft dit toch nu. Zijn bloed schenkt vergeving tot slaven weer vrij. Het heiligt en reinigt, maakt zalig en blij. Prijs de Heer. Prijs de Heer.
als het goed is, zijn er ook kinderen hier, toch? Kunnen jullie jezelf even laten horen? Ik hoor jullie nog niet zo goed, merk ik. Kan dat iets harder? Toevallig? 3, 2, 1. Ja! Oké. Nog 1 keer zo luid mogelijk, dan weten we echt dat jullie er zijn. Komt-ie. 3, 2, 1. Ja, kijk. Daar zijn jullie. En jullie zijn natuurlijk niet te missen met jullie mooie kroontjes op. Wie heeft allemaal een kroontje op? Laat maar eens zien. Nou, niet alleen kinderen hebben kroontjes op. Volgens mij hoor. Ik ook zie een paar volwassenen. Willen Grote allen kinderen. met een kroon op even gaan staan? Ja, ga maar even staan. Ja, ga maar even staan inderdaad. Laat jezelf maar even zien. Oh, Wauw, mooi. wat Dat zijn we mooi. mooi. Prachtig. Hey, wij gaan ook een heel mooi nummer zingen over de koning der koningen, King of Kings. En een koning draagt vaak ook een kroon, hè? Dus zullen we dat met z'n allen heel hard gaan zingen. En op een gegeven moment gaan we ook door elkaar. Dus moet je goed opletten. Dan moet je kijken met wie je gaat meezingen. Nou, dat is aan jullie. Laten we samen zingen King of Kings en Lord of Lords. En ga er even bij staan. Ja, dat is wel dat zo zingend een beetje. dansen Voor mag zover ook. het kan. Dansen mag ook. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. En we zingen King of Kings. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Mooi. Ja, wat is het mooi om zo onze koning te aanbidden. En ik weet niet wie van jullie gelooft en wie van jullie misschien nog zoekende is en wie van jullie misschien er helemaal niks mee heeft. Dan vind ik het super tof dat je hier bent. Maar ja, ik geloof dat God de koning is van het heelal. Dat hij onze schepper is, dat hij ons heeft gemaakt. En dat er zoveel kracht ook uitgaat van zijn naam. Van zijn naam uitroepen, maar ook bezingen. En we gaan in het volgende nummer ook zijn naam bezingen. Heer, houd ons vast. Laat uw liefde stromen, want we willen uw liefde ontvangen en dat ook weer uitdelen aan de mensen om ons heen. De kracht van uw liefde. Kom tot u, neem mijn hart, verander mij. Als ik u ontmoet, vind ik rust bij u. Want hier ik heb ontdekt dat als ik aan uw voeten ben, trots en twijfel wijken voor de kracht van uw liefde. Zing, houd mij vast, houd
liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hand. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Oh, hier kom dichterbij. Hier kom dichterbij. Dan kan ik uw schoonheid zien en uw liefde voelen diep in mij. En leer mij uw wil, zodat ik u steeds dienen kan en elke dag mag leven door de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hand. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Houd mij vast, laat uw liefde stromen. Houd mij vast, heel dicht bij uw hand. Ik voel uw kracht en stijg op als een arend. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Dan zweef ik op de wind, dan zweef ik op de wind, gedragen door uw geest en de kracht van uw liefde. Amen. Jullie mogen plaatsnemen. Houd mij vast. Laat uw liefde stromen. Wat een moment, lieve mensen, om hier in dit feest bij elkaar te mogen komen. Hier in de open lucht. Prachtige zonnetje wat ons tegemoet schijnt. Hier ontmoeten we elkaar. Hier komen verhalen samen. Hier is het echte leven te vinden. En op die open markt kwamen we ook die plek tegen die we vanmorgen in het evangelie hoorden toen we Jezus hoorden vertellen over die gelijkenis. Een gelijkenis van de markt. Daar waar God samenkomt met mensen om ons iets te geven, om ons vast te houden op die momenten van ons leven. En misschien kent u ze. Ik twijfel er niet aan dat we er zo naar hunkeren, zo naar verlangen om God te leren kennen, te ontmoeten. En Jezus komt ons dan tegemoet met deze bijzondere gelijkenis over die bruiloft. De vader die een bruiloft organiseert. En het beeld wat hij dan als eerste schetst is het beeld
waarvan Jezus zegt, dit is het koninkrijk van God. Een plaats met gedekte tafels, een overvloed van eten en drinken. Waar mensen samenkomen, waar mensen elkaar ontmoeten. Nee, telefoons zijn niet aanwezig, lieve mensen, maar de aandacht en de liefde voor elkaar. Omdat Gods liefde zo in die hoogte naar ons toe komt en zo voelbaar is. Het beeld van Gods koninkrijk. Jezus legt hier niet de nadruk op die gedekte tafels, ook niet op het eten en het drinken. Hij legt de nadruk op de intentie. Op de reden waarom we naar dat feest toekomen. Het begint feestelijk. Maar al lezende, al horende naar deze gelijkenis begint het te schuren. Het wringt ergens. Wat gebeurt hier allemaal? Misschien kent u het. Je organiseert een feest. Je maakt je huis schoon. Je ruimt alles op. Je haalt eten en drinken in huis. De uitnodigingen zijn eruit gegaan. En dan ga je ervoor zitten. En denk, laat de mensen maar komen naar mijn feest, want ik heb iets te vieren. En dan gebeurt het. Er komt niemand. Kent u dat? Dat moment? Nou, ik ken het wel. Ik heb het ooit meegemaakt. Mee moeten maken in mijn leven. En dat gaat door merg en been, kan ik u vertellen. Een uitnodiging eruit doen en niemand komt. En Jezus heeft het over zo'n uitnodiging. Hij stuurt ons vanmorgen een uitnodiging om naar zijn koninkrijk te komen. Zijn liefde is zo groot. En we hoorden het in die gelijkenis. Want hij stuurt eerst zijn dienaren erop uit. En misschien zijn dat wel de profeten, de evangelisten, de zendelingen van de eeuwen der eeuwen. Die ook niemand meekregen in hun verhaal voor Jezus. Maar het is wel de uitnodiging van Jezus aan ons allemaal, aan het hart van ons allemaal. Heeft u al voor Jezus gekozen? Misschien jaren geleden. Misschien nooit aan toegekomen. Dan is opnieuw vanmorgen deze uitnodiging van Jezus, van koning Jezus. Die zegt, kom mijn kind, met alles wat jij hebt. En jij bent niet alleen. Kijk alsjeblieft niet naar een ander. Want als die eerste groep dienaren weg zijn gegaan, komt er een tweede groep op te proppen. En dan gebeurt het. Niet alleen de zogenaamde geselecteerden worden uitgenodigd. Nee, de rijken en de armen. Zij die goed doen en zij die slecht doen. Zij die geloven en zij die niet geloven. Zij die het zo goed weten in hun leven. En zij die zoekende zijn in het leven. Zij mogen allemaal komen. De opdracht die Jezus geeft, de uitnodiging die Jezus laat uitgaan, laat zien hoe radicaal inclusief Gods uitnodiging is aan de mensheid. Hij die de mens schiep. Hij die jou zo lief heeft. Er nooit aan heeft getwijfeld. En jij mag komen zoals je bent. Deze koning der koningen, lieve mensen, die kijkt niet naar wat jij deed of wat jij doet in je leven. Hij kijkt niet naar waar jij woont. Hij weet misschien dat je in een verkeerd postcodegebied woont, maar jij mag komen zoals je bent. Jij mag komen ongeacht je huidskleur. Ja, zelfs ongeacht je seksuele voorkeur. Hij nodigt uit en zegt, kom mijn kind. Er is plaats van jou in mijn koninkrijk. Radicaal inclusief is die uitnodiging. En het is een koning, niet zoals we vandaag de dag zien. Geen koning vol oorlog en geweld. Materieel en oorlogstuig is bij hem niet te vinden. Nee, een koning van liefde. Die zegt, kom mijn kind, ik weet waar je doorheen moet. Een koning die de straten opgaat. En dan blijft die intrigerende vraag bij mij ook hangen. Waarom wordt er zo vaak nee gezegd tegen deze Jezus? Hij die zo liefdevol is. Nooit iemand heeft afgewezen. In het hele evangelie komen we het nergens tegen. Jij, u, jullie mogen komen. Zijn koninkrijk is voor jou bestemd. Daar waar liefde, waar vrede is. Waar we elkaar kennen. Waar we elkaar niet veroordelen. Waar we elkaar niet beoordelen, maar waar we feest vieren met elkaar. Waarom zeggen we nee? Niet omdat we slecht zijn. Integendeel, lieve mensen. Want Gods liefde is bij u en gaat met u. Maar omdat we het wellicht niet kennen in onze samenleving. We maken ons zo druk over die urgente dingen van ons leven. Werk, sociale status,
de volgende trap op de maatschappelijke ladder. Onze verwachtingen over dat wat we moeten doen. Maar misschien is dit wel het meest prikkelende van de gelijkenis vanmorgen. Dat Jezus zegt, die wereld die jou voortdurend van mijn uitnodiging afhaalt, die overwin ik. En mijn liefde overheerst en zal overheersen van eeuwigheid tot eeuwigheid. Zijn wij bereid, lieve mensen, om die uitnodiging vanmorgen aan te houden? Hij die blijft zoeken. Ook als u afdwaalt, ook als wij afdwalen, zal hij continu opnieuw weer de marktpleinen opgaan om u daar op te komen halen. Deze koning houdt niet op met zijn uitnodiging naar ons te doen uitgaan. Hij blijft doorgaan. Hoe vaak we ook nee zeggen. Hoe vaak we ook afwijken. Bij hem mogen we altijd terugkomen. De koning die tussen de mensen toestaat. De koning die over onze grenzen heen gaat. Die boven onze cultuur en traditie staat. Die altijd weer met open armen staat en zegt, mijn kind, kom maar. En dan dat laatste verhaal. Over die man. Die wel kwam, maar niet het bruiloftskleed droeg. Waarom naar een feest gaan en je er niet op kleden, zou je zeggen? Nou, dat bruiloftskleed, dat kreeg je in Jezus' dagen van de gastheer zelf. Dus dat is het probleem niet. Dat was het probleem niet. Ook niet omdat hij ervoor koos om dat kleed niet te dragen. Ook niet omdat hij geen geld had om dat kleed aan te doen. Maar deze persoon waar Jezus het over heeft, die werd genodigd. Hij kwam, maar zijn hart zat op slot. Willen we ons hart openen voor Jezus? En als we ons hart openen voor Jezus, dan gebeurt er iets. Want in het koninkrijk van God gebeurt er altijd iets. Daar is verandering, daar is vernieuwing. Daar wordt de liefde jou getoond zoals je nog nooit hebt gezien. Wees welkom in dat koninkrijk. Een koninkrijk die voor iedereen open staat. De koning der koningen roept ons op om daar naartoe te komen. En we mogen deze boodschap opnieuw horen vanmorgen. We mogen hem ontvangen. Met welke intentie? Met welke reden zullen we naar dat koninkrijk komen? Hij ligt voor ons open. En we mogen komen zoals u bent. Het is geen abstract idee. Dat koninkrijk ligt niet in de hemel, maar is hier op aarde. In het hier en nu. Waar we nu zijn. En we mogen het met elkaar vormgeven. Want Gods vertrouwen voor de mensheid is zo groot, is zo uniek, dat hij het aan ons overlaat. Wees welkom bij het koninkrijk der hemelen, bij Jezus. Die zegt, komt u allemaal. U die moe, met van alles door het leven moet gaan. Hij zal ons rust en hij zal ons vrede geven. Die koning is de koning der koningen. Van eeuwigheid tot eeuwigheid. Halleluja. Amen. Ja, wij zijn niet gewend dat het zo'n korte en krachtige preek is natuurlijk. Dus wij komen nu langzamerhand nog even op. U ziet, we trekken ook steeds meer uit. het wordt warm hier. Nee, maar supermooi. We gaan weer verder met de Heer aanbidden. Prijs de koning. En prijs de Heer, prijs de Geest die in ons woont. En als de band er klaar voor is, dan gaan we dat samen zingen. Van een troon van grootse glorie naar een kribbe hier op aarde.
prijs de Vader. Prijs de Vader, prijs de Zoon, prijs de Geest die is woont. God van glorie, majesteit, prijs de Koning tot in eeuwigheid. Om een leven te verzoenen, van uw koninkrijk te zien. Om de schepping te verlossen, werd het kruis u niet ontzien. En uzelf door uw lijden, zag het eind in het begin. Weten dit is onze redding, Jezus u heeft ons bevrijd. Zullen jullie de tekst zingen die bij jullie staat? Laten we proberen, komt-ie. Prijs de Vader, Zoon en Geest, prijs de Koning die inleeft. God vol glorie, majesteit, prijs de Koning tot in eeuwigheid. Het koninkrijk te brengen, zocht u wie naar u niet zocht. Zo hebt u verloren mensen door uw kruis tot wij gekocht. U hebt zelfs in al uw lijden aan de hoop die voor u lag. Want uw dood zal ons bevrijden, Jezus alles is volbracht. Zing maar! We zijn doden in zijn naam, de leeuw vrij voor altijd vrij. Want met Jezus is opgestaan, wordt het leven zelfs in mij. Oh, prijs de Vader, prijs de Vader, Zoon en Geest, prijs de Koning die inleeft. God vol glorie, majesteit, prijs de Koning tot in eeuwigheid. Prijs de Vader, prijs de Vader, Zoon en Geest, prijs de Koning die inleeft. God vol glorie, majesteit, prijs de Koning tot in eeuwigheid. Prijs de Koning tot in eeuwigheid. Yes, dank jullie wel. Goeie. Oh, jullie mogen allemaal blijven staan hoor. Jullie mogen allemaal blijven staan. Ik wil alle mensen die nog zitten ook even gaan staan. Kom, ik zie nog een aantal mensen. Of als het niet kan, dat is ook prima. Ik ga jullie even een leuk dansje aanleren. Want ja, het is feest. Hè? Het is feest dit weekend. Dus op het Engelse liedje Washed heb ik 4 tellen. Of 4 keer 8. En dat wil ik jullie allemaal even zien meedoen, oké? Ja? We beginnen met de 2 keer over de linkerschouder vegen. Dan 2 keer over je rechterschouder. Dan 1 keer. En dan nog een keer. En dan ga je over je hoofd heen. Ja, en dan doe je een duimpje. En nog een duimpje. En dan maak je hem duidelijk. Ja, en dan doe je handjes in de lucht. Ja, inderdaad. Ja, en dan doen we dat nog een keer. Dan doen we weer 2 keer wegvegen.
2 keer wegvegen. Nog 1 keer wegvegen. Nog een keer wegvegen. Over je hoofd. En deze keer gaan we wijzen. Wijzen. En omhoog. En dan zwaaien. Ja, dat is het. Zo makkelijk is het. Zullen we het een keer met een beat proberen? Yes, let's go. Ja? Oké. In the water. Washed in the blood, as good as new. Oh, hallelujah, I've been washed in water, washed in the blood, all because of you. Oh, hallelujah. Nou, dat gaat goed. Ja, dat kan nog een keer, toch? Oh, hallelujah, I've been washed in water, washed in the blood, all because of you. Oh, hallelujah. Yes, heel trots op jullie. Ik zie jullie allemaal meedoen. Dat vind ik heel leuk. We gaan nog 1 keer, oké? Met z'n allen. 1, 2, 3. Washed in the water, washed in the blood, as good as new. Oh, hallelujah, I've been washed in the water, washed in the blood, all because of you. Oh, hallelujah. Ja! Washed in the blood, because of you. Oh, hallelujah, I've been washed in the water, washed in the blood, because of you. Oh, hallelujah. Grote applaus voor jezelf. Bedankt. Wat is dit toch eigenlijk bijzonder dat dit allemaal kan? En dank aan de organisatie dat dit allemaal mogelijk is. En wat fijn dat wij als verschillende kerken hieraan mee mochten werken. En dat we bij elkaar geroepen werden, zo van, goh, door de admiraliteitsdagen ook een beetje zo van, goh, gaan jullie ook wat doen? Fijn dat dat kon. En nu is mijn de taak om de collecte aan te kondigen. En ja, jullie zullen vast begrijpen dat zo'n dienst geld kost. Is ook logisch. Daar wordt trouwens door heel veel, of door eigenlijk alle kerken van Dokkum ook al aan bijgedragen. Dank daarvoor. Dus de collecte heeft 2 doelen deze keer. Het eerste is voor de onkosten. En het tweede, en daarom sta ik hier, en daar ben ik best dankbaar voor, is voor Help Mijn Leven. De stichting Help Mijn Leven, die kinderen in Rio een toekomst probeert te geven. De straatkinderen van Rio de Janeiro. En dat project, dat spreekt mij heel erg aan, want in 1993, lange tijd geleden, mocht ik daar voor het eerst heen gaan met World Servants. Afgelopen jaar werden wij, Harold en ik, benaderd of wij misschien dit jaar opnieuw voor deze organisatie in Brazilië wilden gaan werken. En daar hebben wij uiteindelijk, na een tijd over nagedacht te hebben, hebben we besloten om dat te doen. Dus in juli mogen Harold en ik 2 weken, 2,5 week in Brazilië aan het werk. Die kosten om daarheen te komen en om daar te verblijven en zo, dat betalen we allemaal zelf. Maar we willen daar ook heel veel bouwen, betekenen voor die kinderen. En daarvoor is het tweede deel voor deze collecte. Nou, volgens mij heel belangrijk. Alvast bedankt voor jullie gaven. En volgens mij gaan we nu luisteren naar een mooi luisterlied tijdens de collecte. Questioning what is out of sight. He is the answer. He is the light. If you felt the weight of sin, bound by the shame that held you in, He'll break the chains. He will forgive. Lift your head. Morning is coming, there's more to the story. Don't forget. In
is your name. Through answer with the ache of lust, and why this has been your road to walk. He bore your pain, he bore your cross. Lift your head, morning is coming, there's more to the story. Don't forget, in grief and in glory, still great is his faithfulness. Oh, he's so faithful. He's present, helper, keeper. Great is his faithfulness, perfect, sovereign, fortress. Great is his faithfulness, Abba, Father, comfort. Great is his faithfulness, Redeemer, Restorer, Sustainer. Great is his faithfulness. Wait on him, rest in him. Come find your peace in him. Trust in him, hope in him. Great is his faithfulness. Wait on him, rest in him. Come find your peace in him. Trust in him, hope in him. Great is his Groot is uw trouw, Heer. Ja. Groot is uw trouw, Heer. En in dit feest mogen wij ook een moment stil worden om zo onze gebeden te richten tot die God van de vreugde. De God van de uitnodiging die ons roept in zijn koninkrijk. Mag ik en mogen wij voorgaan in dat gebed. Liefdevolle Vader in de hemel, Heere, terwijl wij hier feest vieren, is de wereld in onrust. En roepen wij u op voor die wereld. Een wereld die in oorlog is. Waar geweld en onrecht op zoveel plaatsen is. Wij bidden u voor de leiders van deze wereld. Heer, breng hen tot inzicht. Tot de vrede die u bent. En kom met uw vrede op al die gebieden. Daar waar mensen lijden. Daar waar mensen in onrecht te maken hebben met dat grote geweld. Met bombardementen. Waar dan ook op de wereld, Heer. Het zijn allemaal uw kinderen. Uw mensen, uw schepsels. Heer, kom met vrede. De vrede van Jezus. Die uitnodigend is dat ze bij u mogen komen, Heer. De God van de vrede. Jezus, de King of Kings. Zo bidden we u in Jezus' naam.
Heer onze God, u bent als dienaar in onze wereld gekomen. U bent een koning zonder pracht en praal. Een vredevorst die alles voor ons over had. We bidden u in deze dagen van vreugde in onze stad. Voor koning Willem-Alexander en zijn huis. Geef hem kracht, wijsheid en een heldere geest om zijn werk te doen. Geef hem inspiratie uit uw woord om ons land te dienen. Om voor verbinding te zorgen waar groepen mensen uiteen dreigen te vallen. Om te troosten waar tegenslagen slachtoffers zwaar treffen. Om de juiste woorden te spreken die ons goed doen. Heer, wees bij hem, bij zijn vrouw, de koningin, en bij zijn dochters. Heer, u bent alomtegenwoordig, Heer. U bent koning der koningen, Heer. En u ziet alles wat hier plaatsvindt in deze stad, Heer. Heer, u kent alle mooie dingen die hier in deze stad plaatsvinden, maar u kent ook alle donkere kanten. De plekken in de stad waar het niet goed gaat, Heer. Heer, u ziet die plekken ook. Heer, u ziet het lijden en het probleem waar mensen mee worstelen, Heer, wat achter de voordeur plaatsvindt. Heer, niks is voor u geheim. Alles ziet u, Heer. En toch, Heer, komt u naar ons toe. En nodigt u ons uit om u te volgen. Heer, dank u wel, Heer, daarvoor. Heer, ik bid hier voor alle kerken in Dokkum, Heer, dat we het evangelie mogen laten klinken. Heer, het goede nieuws. Heer, dat u naar deze wereld bent gekomen. Heer, en ook als we deze ochtend daar weer stil hebben gestaan, Heer, dan bid ik je dat iedereen hier in deze plaats, maar ook iedereen in Dokkum, u mogen leren kennen. In Jezus' naam. Liefdevolle trouwheid, dank u wel voor deze dag. De mensen die hier binnen en verboen bij u via de omroep. Dank u wel, koning Jezus, voor jouw volbrachte werk. Jo hebben alles doen ont kruis, omdat jou u zal lief hebben. We mogen tot jouw troon komen, dank daarvoor. Voor jou is, Heer, de verkeerde paden, u stinken en dwaan, wat net tot jouw eer is. Bescherm, Heer, uw eren, moele en schien van het kwade. Jo nemen u jouw koningsben, omdat jou zichtbaar worden terug uw hinnen. Heer, jou bent die leven jouwt. Van oud begin wien jou het, die us vorm jou en maken hebben. Jou kennen uw hart. Heer, laat de ben tot jou komen en de liefde van jou kind leren. Jouw paadwijzers on us ben, tromeesen hinnen naar jou ta. We mij uitzien naar de komst van koning Jezus. Heilige Geest, door jouw werk terug us hinnen. Dank u wel dat jou us helper binnen. En zo bidden wij samen dat gebed dat Jezus ons zelf leerde. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in de eeuwigheid. Amen. Ja, we sluiten af met een prachtig lied. De zegenkroon. Hij die op de troon zit, draagt de zegenkroon. Laten we dat staan doen. U hebt steeds uw trouw getoond. En deze waarheid is mijn blijdschap. Heer, u draagt de zegenkroon. U mijn helper en beschermer. U mijn redder en mijn vriend. Uw genade is mijn adem en mijn lied. Waar uw grootheid wordt bezongen, wil ik
zegenkroon. U bent Jezus de Messias, die de wereld redding biedt. Uw genade is mijn adem en mijn lied. Halleluja. Jezus overwon, Jezus overwon. Halleluja. Prijs hem wie de wereld overwon. En we zingen het elke uur wat meer gaat, want hij overwon. Elke muur wordt neergehaald, ieder bolwerk afgebroken. U draagt de zegenkroon, u overwon, u overwon. Elke muur wordt neergehaald, ieder bolwerk afgebroken. U draagt de zegenkroon, u overwon, u overwon. Elke muur wordt neergehaald, ieder bolwerk afgebroken. U draagt de zegenkroon, u overwon, u overwon. Elke muur wordt neergehaald, ieder bolwerk afgebroken. U draagt de zegenkroon, u overwon, u overwon. En het kruis leek u verslagen, maar u hebt de dood ontroond. Zelfs het graf kon u niet houden, want u draagt de zegenkroon. Yes, hij draagt de zegenkroon. Oh, je draagt de zegenkroon. Zing halleluja. Halleluja. Jezus overwon, Jezus overwon. Halleluja. Prijs hem wie de wereld overwon. Mooi. En we gaan straks nog verder met een koffieconcert. Dus blijf nog gerust even bij. En je hebt aan het begin van de dienst even elkaar de hand gegeven. Kun je nu na de dienst nog even verder met elkaar doorpraten. En dan wil ik vragen of iedereen nog, voor mensen die nog zitten, nog willen staan. Maar dan willen we graag nog de zegen meegeven. Heer, wat bent u goed, Heer. En wat is het goed, Heer, om zo samen te komen. En dat we u mogen loven en eren en prijzen. En we mogen weten dat mogen de Heer jullie zegenen en jullie beschermen. Mogen de Heer het licht van zijn gelaat over jullie doen lichten. En u genadig zijn. Mogen de Heer zijn aangezicht over jullie doen lichten en jullie vrede doen geven. De vrede van God, die ons verstand te boven gaat, zal uw harten en gedachten bewaren in Christus Jezus, de opgestaane Heer. Halleluja. Amen. Ja, we dachten het is wel mooi om dit eerste gedeelte af te sluiten door samen het Wilhelmus te zingen. Laten we dat samen doen. 2 versen en die worden gebeamerd als het goed is. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitse bloed.
koffie, cake, kort bijkletsen en dan gaan we door met het concert. Dank jullie wel. De velden. De Catalaanse componist Federico Mompau is een hele merkwaardige persoonlijkheid. Hij stamt uit een zeer artistiek gezin. Een van zijn broers was een bekende kunstschilder. Maar zelf was hij zo ongelooflijk verlegen dat hij eigenlijk alleen maar toekwam aan in stilte hele korte